zult het automatisch in het Higgs te krijgen. Maar als je krijgt, als er bepaalde discussies gaan komen over rechten Sim, ding esse manang quando estava aqui na ding do plano project week, nanta base assim a conhecer o sistema de Higgs, para assim trabalhar com ele, para preparar para augustus tot september, onde por baita do plano chama inrichtingsweek. Esse manco cada afdeling também recht in beeld sistema nanang ja nós cumpre standard content, para toch podemos customize para cada afdeling. E nós estamos papiando não somente de afdeling de cuido, mas também afdeling lang para suporte cuido, mas pensa em finance afdeling, cozinha, bloedbank, apotheek, radiologie, dus toere afdeling aqui é importante para nós com o sistema de trabalho, so uiteindelijk nós toer te betraken het sistema aqui não. Pouco oriëntatie over que como por esse sistema está sinta, então como nós vamos omgaan. Nou, we werken natuurlijk dagelijks met het EPD en we leren eigenlijk vandaag om te gaan met Higgs. En we gaan ook inrichten zodat we er dadelijk ook heel goed mee kunnen werken en dat het echt op onze afdeling, onze afdelingen is toegepast. Simang aqui nós começamos eigenlijk gewoon die opleidingsweken ng opleiding simang nang pa full project de Arise. Onde simang nang hoop importante para nosso team. Nós temos mais ou menos 200 in die hospitaal kuta betrokken na opleiding die Higgs, die Arise, projecto Arise. E totaal de 25 consultants kuta bing voor die Chipsoft e furora hinang na Aruba on-site pa ayuda nos dingen opleidingsweken. De expert kung pa adaptar esse para Higgs novo, para assim e features ng novo, então assim nós aplicar e features novo na nos piso e assim nós seguir brinda essa para nos patiënten. Arise, ja, het is een project waar we heel veel weken, maanden eigenlijk al mee bezig zijn en nu zijn voor het eerst de echte grote projectweken. 3 weken lang zijn er mensen uit Nederland gekomen van Chipsoft, Furore, om met onze mensen echt alle trainingen op te zetten en te zorgen dat we heel veel meters gaan maken om dadelijk op 13 maart 2026 live te gaan. En dan krijgen we een heel nieuw systeem, een nieuw elektronisch patiëntendossier. Dat gaat ons helpen om veiligere zorg te leveren, betere zorg te kunnen geven, efficiëntere zorg, zodat we meer tijd kunnen hebben voor onze patiënt. Goed kunnen declareren, zodat we natuurlijk ook wat geld binnenkrijgen om uiteindelijk blijven te investeren in een betere zorg voor Aruba. En ik hoop eigenlijk dat alle mensen die nu meedoen, dat we elkaar stimuleren, helpen, motiveren en dat we elkaar helpen om uiteindelijk ook op andere plekken op Aruba Higgs, want zo heet het programma wat we gaan implementeren, uiteindelijk gaan neerzetten.